Welcome, Kreeft mensen. Ik moet best wel zeggen bedankt voor de steun en de positive alignment of energy. Kreeft mensen, wat een lezen, wat een lezen, wat een lezen. Kreeft mensen, oh Kreeft. En Kreeft mensen, oké, de eerste week is de energie van de ster. En jullie oude Kreeft vrouw that have some issues and problems with health, gezondheid. Kreeft vrouw dat is getrouwd met een tweelingman. Ik zie dat some sort of a problem, some sort of a success komt voor jou. Een jonge dame gaat je helpen om te overkomen een situatie, oké? De energie van de raccoon en de dragon, oké? Dat is wat jullie hebben mee te maken. De energie van de raccoon en de dragon. En de dragon komt op voor een young Kreeft person. Een young Kreeft meisje. Mensen recognize dat die kind is een dragon. Oké? Mensen zijn verrast over wat deze jonge dame heeft gedaan. Maar zij is verlaten. We gaan het even bekijken. Oké, dus heel veel van jullie wordt geholpen door een young person. Dus als je bent een Kreeft vrouw en je man is een tweelingman, je wordt geholpen door een jonge dame. Een jonge dame zit jullie te steunen zonder dat jullie het weten. Oké? En een situatie dat is gebeurd, ik vraag om hulp voor een oude Kreeft person. Deze person is een viskreeft. Is actually een Kreeft vrouw dat is getrouwd met een tweelingman. Help deze couple, omdat een jonge vrouw, een ram, heel veel ram samen met de tweelingen hebben heel veel gestolen van deze oude koppel. Nou, ik weet niet wie is deze rammeisje, maar deze rammeisje heeft echt een oude koppel heel veel gestolen. Deze rammeisje samen met de tweeling, samen met een maag, heeft heel veel van een rijke koppel. Deze mensen zijn 50 jaar en ouder, 60 jaar en ouder. Hebben heel veel gestolen. Mensen now recognize the deceptiveness en de oneerlijkheid van een maag. En ik zie verdrietig voor deze maag. Oké? Dus ik zie help komt. And it says there's a couple out there. Je bent Kreeft en je man is tweeling. And help komt voor jullie. Jullie zijn 50 en ouder. Help komt voor jullie. Omdat een young Stenbock person gaat even proberen om hulp voor jullie te komen. De tweede week. Het oude moment voor een stiervrouw. Een stiervrouw. Een tweelingman gaat recognize wat een stiervrouw heeft gedaan. And a tweeling of a vesical person have some sort of a brit genomen on the false heid. And you were successful over deze vesical. Mensen have now recognized that a vesical and a Kreeft have, and the vesical is degene dat heeft de brit genomen van een oude vrouw. En mensen is nou van op de hoogte. The Doctor of Bochel is a young Kreeft person that creëert heel veel deceptiveness. Deze person is vol met karma. Ik zie in de derde week verdriet voor jullie Kreeft vrouw dat is getrouwd met een ram. Verdriet voor jou. Jij hebt nou achtergekomen dat je man fraud gecreëerd. Jullie Kreeft vrouw dat is getrouwd met een ramman. Je bent nou verdrietig, maar je was van op de hoogte wat je man heeft gedaan. Je zit om, so it says, je hebt niet geweten, maar je moet eerlijk oprecht Kreeft vrouw dat is getrouwd met een ram.
Je weet donders goed wat je man zit om te doen. Het is niet de eerste keer dat hij is in deze problemen gekomen en je blijft zitten met een man. Dus ja, nou zit je verdrietig. Je wordt verdrietig. Weet je wat de Scorpion heeft meegemaakt? Weet je wat deze man heeft het Steenbok kind heeft gecreëerd voor een Steenbok kind? Je zat om de Steenbok om te haten, maar je man had de Steenbok kind en haar informatie verbruiken. Heb je geen kinderen? Hoe zal jij dat voelen? Als iemand gaat je kinderen informatie verbruiken. Nou, even goed daarover nadenken. Dus ik zie verdriet voor een Scorpion recognize. En de Scorpion is niet verdrietig, hè? De Scorpion recognize. Sure. Meen je dat, tweeling? Meen je dat, Ram? Jullie Ram en tweeling hebben mijn ex zo keihard tegen gewerkt. Waarom? En mensen komen achter dat een Ram is degene dat vertelt een weeskel om een brief. Dat was voor een Steenbok person dat een Scorpion had. De Ram heeft de weeskel gestuurd om de data en documentatie om te krijgen. Om even aan deze criminal Kreeft om te geven. De criminal Kreeft heeft geen goede documentatie en was op zoek naar European citizenship. En dat is de reden waarom. Omdat haar American documentatie wat ze heeft was niet boven water. Omdat het was niet door de goede overheidinstelling gestuurd. Oké? En daarom zit ze European status om te gaan zoeken. Deze kleine Kreeft. Dames en heren, je hebt echt niet wat deze meisje is echt, weet je, en ik zie dat de zus van de tweeling gaat echt keihard tegen jou over wat jij hebt gedaan, oké? Omdat je ging naar de kerk, je doet zoiets als je bent goed zo, en dat ben je niet, oké? En deze Scorpion vrouw gaat echt achterkomen wat je hebt tegen zijn broer gedaan. Omdat de broer is zo verdrietig over wat je hebt gedaan. Oké? En ik zie dat heel veel mensen, ik zie dat jullie Kreeft willen een nieuwe contract in het buitenland. Het gaat niet lukken. Omdat mensen gaan echt weten wat je hebt gedaan. Je bent zo zit, zo het says, oh. Ja, en alles. En mensen hebben niet echt geweten wie je bent. Je bent geen goede persoon. Je heeft die tweeling getrouwd wanneer je hebt een affaire met een maker voor jaren. Oké? En je komt niet naar Nederland, want je gaat naar België wonen. Ja? Omdat je wil niet met die tweeling in de Nederlands van wekens dat je hebt je België, je man dat ga je opzoeken in België. Je zit te verdiend van die jonge tweeling man. Alle die jaren. En alle verzenden, ja, en je moet gaan trouwen. Luister nou, in Nederlands mensen hoeven niet te trouwen. Dus obviously, jij had iets nodig. Waarom moet je gaan trouwen? Ja? Dus, die zus van die tweelingman gaat even achterkomen wat je hebt gedaan, Missy. Oké? En nou, je denkt dat de Steenbok was erg? Ja. Je used zwarte magie. Maar je kan niet zwarte magie tegen de Scorpion zus. Omdat de Scorpion zus gaat even zorgen dat jij geen nieuwe contract krijgt voor wat je hebt tegen zijn broer gedaan. Omdat alles is nou boven water gekomen. Je moet het geweten, als je gaat naar een land, je gaat respecteren de mensen en zijn vriendschap wat ze allemaal had gehad. Je had geen relatie en je gaat even vijand tegen een Steenbok person. De Steenbok person heeft jaren gewoond met de tweeling. Jaren. Die zijn goed vrienden. Oké? Toen de Steenbok moeder overlijden, die tweeling was daar.
Die twee zijn vrienden. Weet je wat? Het is vrienden. Oké? Weet je wat is vriendschap? Je komt naar Nederland en je wil alles niet naar Nederlands, naar België. Want als je had in Nederlands gekomen, mensen zullen weten dat je document is niet goed, meisje. Omdat ik had dit al geweten. Oké? Dus, jonge dame, je hebt zoveel chaos gecreëerd. Je steelt van de Steenbok family. Je haat de Steenbok, omdat de Steenbok, je komt naar Nederlands. Ja. Je blijft in België. Oké. De tweeling, jongen, moest je appartement in België gaan betalen. Dan ga je tegen hem gezegd dat, ja, ik hoef je niet ieder weekend om te zien. Wanneer die tweeling jongen zit jouw appartement in België te betalen. En jij gaat tegen die Nederlandse jongen vertelt dat, ja, ik hoef je niet iedere weekend om te zien. Wanneer jij kunt donders je appartement in België niet krijgen. Je bent een gold digger. En geen goede American gold digger. Je bent echt een gold digger, jij. En ik snap je. Je haat de Steenbok. Haat de Steenbok. Maar de Steenbok vertelt de waarheid. En de waarheid is keihard voor jou. Dus wanneer je ziet dat je kon niet control alles. Je ging samen met deze Nederlandse kreeftpersoon aan chaos te creëren voor de Steenbok en haar kind. Wat had de Steenbok tegen jou gedaan? Ze weet je niet. Je zal niet kennis van de Steenbok. Oké? Omdat de Steenbok zoekt quality in mensen. Dus haat de Steenbok en create chaos. Je komt naar Europa en je create chaos voor de Steenbok. Jij en de maag have opgelikt, de kreeftvrouw en haar man. Je creëert chaos voor iedereen. Dames en heren, opletten, opletten, opletten. Opletten, dames en heren. Dus als je bent een crosswatcher en je bent een scorpionnetje, je gaat even achterkomen dat je schoonzus, de kreeft, dat is getrouwd met je broer, heeft altijd een relatie met een maakman. Zij en de maakman en een ramman hebben heel veel mensen opgelikt, heel veel geld. Dus die kleine meisje die zei, ik ga naar de kerk en whatever. Ze hebben twee gezichten, oké? Is er twee gezikte mensen, oké? En wat ze hebben tegen je broer gedaan. Die Steenbok is degene dat zit je broer te beschermen van de orbe situatie. Dus haat de Steenbok. Want de Steenbok is meer van een vriend dan jij. Wat jij hebt gedaan met deze man. Hoe je hebt die tweelingman opgelikt. De tweelingman en zijn vrienden en familie. Het is echt verdrietig. Echt verdrietig. Dus, great mensen, sommige van jullie gaan succesvol overkomen een ram meisje. Het touwe moment komt voor een stiervrouw. Verdriet is hier voor je man. Als je man is een ram of je man is een tweeling. Verdriet, hij komt achter de waarheid over de leugens en deceptiveness. Wat jullie jonge kreeft samen met een oude kreeftvrouw heeft mensen opgelikt. Samen met haar man, dat is een ram. Die jongen is verdrietig over wat is gebeurd. Je hebt schaamte gebracht aan de man en zijn familie. Jullie kreeftvrouw wil een nieuwe start, een nieuwe contract, een nieuwe reisdocument of zo. Ik ga niet lukken, meisje. Ik ga niet lukken, omdat ze is van op de hoogte kreeft, meisje, dat jij samen met een ramman heeft gestuurd een weeskal in de zon leven van de Steenbokvrouw om een bericht die American documentatie wat die some sort of a brief wat die overheid van de Verenigde Staten heeft gestuurd aan de Steenbok.
jij en een ramman samen gestuurd een weeskal aan een brief wat aan de overheid instellen heeft gestuurd aan de steenbok. En jij gebruikt de brief, jij en de weeskal gebruikt de brief om even deceptiveness en geld op te lichten van familie. Meisje, leer één ding. Voordat je gaat de stenen gooien, zorg dat je woont niet in een glaashuis, oké? En dat jij gaat naar de kerk. En zit in de kerk iedere keer. En gaat zo even gaan doen. Zoiets als je bent zo. Je hebt hulp nodig. En dat is de reden waarom je gaat naar de kerk. Omdat je hebt jaren met deze tweelingman mensen opgelicht. Omdat het is wat je was gesteund en getraind om te doen. Opgelicht Westen mensen. Oké? Dus, jij hebt illusie over mensen gezicht gebracht. Niet bij mijn wifey. Oké? Niet bij steenbok mensen. Dus je haat de steenbok mensen. Je creëert chaos voor de steenbok mensen en haar kind en haar partner. Vanwege jaloezie. Ga even goed bekijken. Wat gebeurt nou? Oké? Jij was at fault. Die vrouw heb je niks gedaan. De vrouw was, de vrouw en haar partner heb je uitgenodigd voor keers. Oké? Als je niet van mensen eten, kan je zeggen, ik zal wel komen, maar ik wil naar een restaurant. Maar nee, jij en de maakmensen